Havenmaster Rob Meijer wist net wat er zegt, doet hij snij met zijn personeel de restanten van een barbecuefeestje aan het oprommen wie. Op enkele meters van hem af roen een fox tussen de stellings en de boten terug op ziek naar eten. Het bist liet hem net verjijen. Havengasten wat vregen om bijen en huisbisten om boord te houden. Bijt zo'n vos? Is zo'n vos ziek? Je weet het niet. Dus op dat moment ga je zorgen maken. En dan denk je van nou, hoe moeten we hier nou mee omgaan? Wie dat je ook grote ingstekt, dat zo'n beest een oorgedrag had dat hij mogelijk ziek was. Ja, het feit dat hij dan zo hier rondloopt is al vreemd. Want 's nachts lopen ze hier rond. Maar overdag, je ziet ze eigenlijk bijna nooit. Oud-jachtopzichter Egbert Schuldink vindt het heel bijzonder dat een fox zo dicht bij Meesken in de buurt komt. Nevens hem binnen er op het heden te volle foxen in het Lauwersmaargebied en is er te min fretten. En daar worden de foxen minder skou van. Ik hou het meer op een jonge vos die dus op eigen benen moet leren staan nog. Want als ik de foto's zo bekijk, dan is dat ding nog niet helemaal volwassen, 3/4. We zijn het erover eens dat hij super slank is. En dat gewoon honger heeft en dat hij dan die risico's neemt die hij normaal niet zal nemen, denk ik. Schuldink verwacht het wel dat de fox waarom commercieel nog het fretten voen had. Wil de havenmaster dat keren, dan moet de fox afsketten worden.